Goeienaand, goeienaand en welkom bij de nieuws in Afrikaans. De vaders in Afrikaanse bulletin. Deze ABC, van die zaterdag en zondag, misschien is een weersfout niet uitgeschakeld zijn. De Afrikaanse bulletin, weer naweek op zijn plek. Zaterdag. De Afrikaanse bulletin. De SABC is zo gezegd dat de kwart was 6. De kwart was 6 op SABC 2. De municipaliteit tegen die altijd weer van af te komen naar de gedachtes en weer van af te komen. De municipaliteit tegen die altijd weer van af te komen naar de gedachtes en weer van af te komen. Dit is zo'n geval in januari. Het grote document de aangebied aangehouden. Het grote document de goed is om weer van af te komen naar de gedachtes en weer van af te komen. Let's play music videos for the party. Can go and play music videos for the party. Zuid-Afrikaanse nieuws op een van weer van af te komen naar de gedachtes en weer van af te komen. Na de Zuid-Afrikaans mogen de zeer dit bij Afrikaanse bulletin. Bij de Afrikaanse bulletin. Om weer van af naar de SABC is zo gezegd. De SABC heeft zo gezegd weer van af in de Afrikaanse bulletin. Weer van af in de goede plek. In 50 is het kwart was 6 in SABC 2. De municipaliteiten weer van af te komen naar de gedachtes en weer van af te komen. Dit is waar. Goeienaand en rustige verder. Ik heb aan geschreven, jullie niggas dat ik voor me onderzoek begreep. Maar dat direct was niet door mijn sjaal, ik heb begreep. Dat ga niet zijn, maar door mijn sjaal, onderzoek begreep. Ik heb mijn kop, ik heb mijn hoofd, zo samen.